Ja, goedenavond. Welkom bij Avondgasten Streektaal. Platkallen met de kinger of met de kleinkinger is super goed voor de taalontwikkeling. En wie eerder ze ermee in aanraking komen, wie beter. Maar toch wordt er immer minder dialect gekald. Met en door de kinger. Is dat erg en wat zou we eraan kunnen doen? Zeer belangrijk. Ja, anders gaat het verloren, hè? Het is gewoon een hele schöne taal. En vooral als ze met een rungbis. Alleen de kleinkingervormig, die krijgen op dit moment op school krijgen ze wel geleerd om ook Nederlands te praten. Hè? Maar dat probeert ze toch toe, probeert ze zoveel mogelijk plat met de kinger te kallen. Ik ben zelf eigenlijk tweetalig Nederlands en dialect opgevoed. En ik heb eigenlijk heel veel Hollands gekald vroeger. Maar ik ben toch blij dat ik nu platkal en toch met mijn vrienden en familie gewoon plat kan kallen nog gewoon. Goedenavond. Groot mijn collega Wouter Nelissen hier verwacht, maar Wouter is helaas de stem kwijt. En Wouter, vanaf deze plek heel veel beterschap. Ik val geer voor de gin, want hart voor de taal, hup van natuurlijk. Want 1,5 jaar geleden tekende de provincie Limburg en het ministerie van Binnenlandse Zaken het convenant Limburgse taal. En daarin is afgesproken dat iedereen zich inzet om die positie van het Limburgs, onze taal, officieel erkende streektaal, te verstevigen en zoveel mogelijk te stimuleren, ook zeker bij de allerkleinste. Wie staat er nu de veur op de basisscholen, op de kinderdagverblijven in Limburg en wat zou ze kunnen doen om dat dialect te stimuleren? Ik praat erover met Esther van Loo, ze is voorzitter van Levende Talen Limburgs, en Alessandro de la Roy, locatiemanager van MIC en PW Groep. Hartstikke fijn, dames dat je er zit. Eerst even bij u. Wat is dat precies, die vereniging wordt gezet? Want ik koos het helemaal niet. Levende Talen is een grote vereniging van docenten, moderne vreemde talen in het land, Nederland. Bestaat uit 16 talensecties. Dus daar zit van alles bij. Je moet zich voorstellen: Chinees, Frans, Duits, de gewone schooltalen. En Limburgs is onderdeel van die grote club van met in totaal zo'n 3500 leden. Hartstikke interessant, kan vertellen voor weer. En Geer natuurlijk zit in de kinderopvang. Door moet het toch gebeuren, door is de winst te behalen. Wie is zelf nu gegaan? Heb je zelf ook de kinderen Limburgs afgeleverd? Ja, ik heb de kinderen in het Limburgs opgevoed. Ik heb 2 zonen en toen de oudste daar toch ook in de kinderopvang en op de peuterspeelzaal gezeten, hij naar school ging, toen zei de juffrouw, goh, hij spreekt geen Nederlands. Nee, hij spreekt inderdaad geen Nederlands. Dat is goed gekomen? Dat was binnen 3 maanden opgelost. Ja, toen sprak hij prima Nederlands, ja. Oké, dus het kind wel. Dat is fijn. En die voordelen van die tweetaligheid, toch over het vandaag over hebben. Onder andere doordat er, en dat is dan een onderdeel van dit initiatief, een mooie prijsvraag wordt gelanceerd. Door het Huis van de Kunsten met de gedachte van ja, wie kan voor die kinderen nu inderdaad stimuleren om het Limburgse spreken te kallen, om ermee te doen, om er een beetje mee te spelen ook. Dat is misschien wel de truc. 4 winnaars komen er uiteindelijk goed. En het eerste initiatief is van Elke Thijssen en Doucet de Jong. Er staat schievelen. Wat is dat? Weet je wat schievelen is? Schievelen is van een schievel afgaan. Van de glijbaan. Kent de glijbaan van de speeltuin? Ja. Nou, dan mocht ze, en vraag ze aan Caries of Elke of aan mij, heb zich van de categorie buitenspelen, heb ze schievelen. Het idee is even simpel als doeltreffend. Kwartetten met Limburgse woorden, waarbij een kwartet gevormd wordt door 4 verschillende dialectuitspraken van 1 woord. Dus kees, kies en kies. En dan moesten daar van geul moesten nog. Wie zegt voor dat hier? Nee, dit niet. Dat weet ze wel, kies. Ja, dus iets dat ze hebben gaat meuten met de woordjes, denk ik. Er zitten ook wel gaat woord tussen, wat misschien niet iedereen kent. Maar ik vind het wel leuk om te zien dat ze ook een beetje kunnen leren wie ze het moeten uitspreken. En er ook met leren wat het is, zeg maar. Wie kwam op het idee van een kwartet? Omdat het makkelijk is voor de kinder. Het is, gaat wat ze kennen spelen, ze hoeven dat niet opnieuw te leren. De kind met pleitjes werken, waardoor ook kinderen die eigenlijk de taal nog niet spreken, het wel kunnen spelen, omdat ze het pleitje herkennen. Nu weet ik niet of ze een romme doen meteen gewoon herkennen, maar goed, dit is natuurlijk ook een ontwikkelfase waar ze in zit om het te maken dat het voor iedereen duidelijk is. Ja. Het lieve heersbeestje. Heb zich er een van? En de doelgroep, die vindt het leuk. Maar natuurlijk ook spannend, met zo'n camera erbij. Omdat het zo leuk is om te spelen. Oké, en dan mogen ze plat praten tegen mij, hè? Ja. Ja.
Kent ze een paar woordjes nu, maar die ze nou bijvoorbeeld geleerd is? Zullen we dit van het keertje doen? Nee, probeer het in. Oliebeestje. Ja, elke tijd. En toen zei jongen dus, en als een van de prijswinnaars mogen ze €12.500 investeren in hun initiatief. Dat gaat dus, gaan we ongetwijfeld zien. Mevrouw de la Rooij, u zat in de jury van al die inzendingen. Wat is u bijgebleven? Gewoon ik antwoord in het plat. Hè? Ja, is goed gedaan. Goed gedaan. Goed dat je me corrigeert. Ja. Wat me vooral is bijgebleven, het waren 27 inzendingen. Dat is natuurlijk echt heel erg veel. Dus het lef, dat is me vooral heel erg bijgebleven. De enorme moeite die iedereen zich gedaan heeft. Ja, en de echt hele goede, bruikbare ideeën, waarvan ik hoop dat niet alleen die 4 prijswinnaars, maar ook die andere ideeën straks dat er nog met gedaan wordt. Ja, en wat van die 23 die dan aanvallen, wat zit erin, denk je? Wat kunnen we er met nog? Nou, we kennen dat echt wel inzetten. En ik denk, we kennen vooral binnen het werkveld, met alle mensen die zich bezighouden met dat streektaal een belangrijk onderwerp is, zouden we met z'n allen samen hier een verbinding met moeten maken. En zouden we dus eigenlijk moeten kijken of we er nog hele bruikbare dingen uit kunnen halen. Er was ook een heel mooi idee, dat hadden uiteindelijk dus niet gewonnen, over het ambassadeurschap. Om gewoon mensen echt te informeren. En ik hoop bij deze dat de politiek, dat de provincie dat nog gaat oppakken, om dat toch misschien nog gaat met te doen. Ja, het leven in ieder geval, dat is fijn om te weten. Mevrouw Verloog, kom even bij u. Ja, want als we dan kijken naar dit onderwerp, naar juist deze winnaar. Het leuke erin was natuurlijk dat er zo toch combinaties zijn van verschillende dialecten, tongvallen, streektalen, wanneer waarop dat dan functioneert. En Leonie Kordeps, de taalwetenschapper, zei eigenlijk om dat Limburgs te laten overleven, zou voor het meer moeten laten combineren. Dat eenmaal uit Venray, Achloes en eenmaal uit Kerkroo of Vols, wat vaak toch als een drempel wordt gezien. Ja, ik weet dat Leonie hanteert de term het narcisme van de kleine verschillen. Ja. Dus de kleine verschillen heel groot maken. In plaats van naar de overeenkomsten te kijken. Want voor met z'n drieën aan de dus zitten, dan merken we eigenlijk ook dat voor alle drie toch wel een verschillende variëteit van het Limburgs kallen. En dat dat eigenlijk helemaal de begrijpelijkheid gaar niet in de weg steekt. Dus we zijn daar bij Levende Talen Limburgs ook wel heel erg van. Juist kijken naar de overeenkomsten en kijken naar wat er wel mogelijk is. In plaats van de kleine verschillen uit te vergroten en die als drempel te ervaren. Ja, als we dan kijken naar die mogelijkheden die er zijn, met name natuurlijk bij de jongkinderen, je kent de situatie bij de kinderopvang, werden die kinderen dan door in het Limburgs toegesproken? Of gaat het in het Nederlands? Wat is het automatisme? Het automatisme is eigenlijk nog altijd gewoon Nederlands. We spreken binnen de groepen altijd ABN. Behalve wordt het ingezet op momenten van bijvoorbeeld veiligheid. Dat is heel verdrietig. Of dan vindt het heel moeilijk om afscheid te nemen van die papa en mam. Dan gaat vaak immers in het dialect over als zo'n kindje ook dialect spreekt. Dus en wat ik gewoon heel graag zou willen en hoop dat we dat in de komende jaren gaan oppakken, is dat we het ook op andere momenten inzetten. Dat we het ook inzetten als kinderen gewoon aan tafel zitten bijvoorbeeld. Dat er dan dialect gesproken wordt en niet alleen maar ABN. En wat is de drempel om geen Limburgs te spreken? Is dan toch de gedachte van dan sluiten ze de kinderen die alleen Nederlands spreken uit? Ik weet niet of dat per se de drempel is, maar het is ook uit het verleden. Een aantal jaren geleden wordt vanuit de overheid, vanuit de GGD gecontroleerd dat via dus echt wel ABN met de kinderen moesten spreken. De voertaal was overal Nederlands. En dat is een drempel waar we nu weer overheen moeten denken om te laten zien van dat is helemaal niet zo. Meertaligheid is belangrijk. En het is niet zo dat als ze heel veel Nederlands aangeboden krijgen en geen dialect, dat ze dan op een gegeven moment vol zitten. Nee, de kent van allebei de talen gewoon een goed aanbod krijgen. Ja, en daar zit misschien nog wel de crux, dat misverstand van goed, en dan kom ik even bij u, op het moment dat ze Limburgs spreekt en de combineert ze met Nederlands, is eigenlijk niet goed. Terwijl, volgens mij, de conclusie ondertussen van alle onderzoeken is, het is wel veel beter eigenlijk. De leert veel sneller andere talen. Ja, dat klopt inderdaad. Dat is echt verouderde ideologie eigenlijk. Dat er gedacht werd van dat jong kinderen maar één taal zouden aankennen. En dat het leren van een tweede taal ten koste zou gaan van, in dit geval dan het Nederlands. En het is ook niet zo dat ze
denken in termen van of. Het is niet zo dat het een het ander verdringt. In een kinderhoofd kan dat gewoon makkelijk nevenbij bestaan. En zelfs 3 talen zijn mogelijk. Dat gaat ook. Dat veel onderzoek leert dat er laatste tijd zien. Een leuk onderzoek vind ik nog wel. Daar hebben we hier vorige maand een aanmoedigingsprijs voor gegeven. 2 scholieren uit Gulpen, van het Sofianum in Gulpen. Die hadden een profielwerkstuk geschreven over het gebruik van het opgroeien, meertalig opgroeien, dus met dialect opgroeien. En die had daarbij ook allerhand onderzoek ingezet, ook van Elma Blomhoever in het voorgesprek al over gekald houden. En natuurlijk van Leonie Kornips. En dat blijkt gewoon uit dat dat makkelijk gaat en dat er juist eigenlijk door het gebrek aan aanbod van meerdere talen, dat ze juist eigenlijk het Limburgs verlies op school. Ja, jammer eigenlijk, hè? Jammer eigenlijk. Dadelijk gaan we kijken wat we eraan kunnen doen voor gewoon naar de volgende prijswinnaars. Met de prachtige Limburgse titel The Energizers. En dan gaan we naar Guido Heijnen, Jos Netto, want die komen met het idee. Van harte welkom en proficiat, heren. Wat is het precies, The Energizers? Hallo. Dank je. Energizers, dat zijn spelletjes die ze flink op ons bewegen, maar die zo leuk zijn dat ze heel veel energie ook leveren. Dat zijn energizers. En als ze dat kunt koppelen aan het dialect, ja, dan hebben ze 2 vliegen in één klap, eigenlijk, zeg maar. Op een spelende manier het dialect weer onder de kinderen brengen. Ja, om iedereen een beetje een idee te geven, zo ziet het eruit dan? Initiatief The Energizers. Beste jongens en meisjes, we gaan even het energie kwijtraken naar de les. Ik wil hebben dat je zo meteen 2 rijen gaat maken. Aan de linkerkant komen de meisjes en aan de rechterkant komen de jongens. Je krijgt daar zo meteen 30 seconden de tijd voor naar de vertaling. Beste jongens en meisjes, we gaan zo meteen 2 rijen maken. Aan de linkerkant de meisjes en aan de rechterkant de jongens. Zit je daar klaar voor? Zo meteen komt de eerste van de meisjes naar voren, duidt op 2 vekjes hij zo op het smaakbord. En als er 2 dezelfde dieren uitkomen, dan krijg je meisjes krijgen dan een groene bal en die maken ze bednummer voor een groep. Oké, een soort lingo dus inderdaad. Je krijgt 12.500 euro, heren. Wat gaat je ermee doen? Wie gaat je het plan wegzetten? Ja. Nou, we gaan eerst voor heel veel spelletjes uitdenken in 3 leeftijdscategorieën. Onderbouw, middenbouw en bovenbouw voor de basisschool, maar ook voor kinderdagverblijf gewoon voor spelletjes bedenken. Als we dat gedaan hebben, gewoon voor 2 basisscholen eigenlijk zeg maar als pilot kiezen. Dat gewoon voor ons project en een kinderdagverblijf, dat gewoon voor ons project eigenlijk op uitproberen. En het volgende schooljaar gewoon voor op 4 grote besturen, het liefst helemaal gespreid door Limburg, dat elk dialect ook een beetje aan bod komt. Gewoon voor 4 scholen dat aanbod bieden en dan gewoon voor ook kinderen de dialectfilmpjes laten inspreken, dus die gewoon voor daarbij gebruiken. En daarna, als dat helemaal afgerond is en geëvalueerd is, dan gewoon voor die 4 grote schoolbesturen dus materiaal allemaal aanbieden in de hoop dat het zich weer een olievlek gaat verspreiden over Limburg. Ja, gewoon even die buurman vragen en dan hoop ik dat er ook inderdaad, Jos, dat ze ook een microfoontje hebt. Heb je het al uitgeprobeerd, een beetje in eigen kring, met vrienden en familie en kinderen? Ja. Of we het al uitgeprobeerd hebben in onze eigen familiekring een beetje. Ja, elke dag. Elke dag komt de hele familie bij elkaar en dan gaan we lekker energizen. Nou, het leuke is, mijn vrouw werkt op een kinderdagverblijf en met haar heb ik natuurlijk ook gesproken over wie dat in een kinderdagverblijf eigenlijk in zijn werk zou kunnen gaan. Dus ik heb heel bruikbare tips gekregen. Ja, nee, goed, heren, hartstikke bedankt. Nog een keer proficiat. Voor verder, Kalle, hier aan tafel, over uw project. Want ja, de kinderopvang van het hier ook aan tafel. Mevrouw Leroy, zou het inderdaad een leuk initiatief zijn van Björg? Ja, ik denk dat het 2 goede dingen in de kinderopvang met elkaar combineert. Namelijk bewegen, gezond en taal. Ja, beter wordt het niet, denk ik. Ja. Dus, en hebben we misschien nog een Limburgse vertaling voor energizers? Ja, daar moet we even van nadenken. Dus, ja, maar dat is dan inderdaad misschien minder. Maar energizers is zeker voor kinderen in het basisonderwijs zeer herkenbaar. Ja, en dat is natuurlijk ook interessant, hè, want taal is dynamisch, ontwikkelt zich. De Hupse stroottaal natuurlijk, hè, daar wordt ook van alles in veranderd. Is het dan erg dat het Limburgse wie weer het kennis, wie weer het spreken aan deze tafel, gewoon anders wordt en misschien een beetje verwaterd?
Nee, werd er een dat beetje is bij. natuurlijk niet tegen te horen. Hè. Nee, vroeger trouwden ze binnen die eigen dorp. En dan bleef die taal van dat dorp op die manier behouden. Maar dat is natuurlijk niet... dat is denk ik ook niet hoe ze nou moest streven. Dat is niet realistisch. Maar ik wil nog heel even, Geert, terugkomen op dit. Want ik vind het echt een superleuk project. En over kruisverbanden gesproken, was tegen in het begin zag... We zijn met Levende Talen ook bezig met het 3M-project van Oud-Friesland naar Limburg te halen. In Friesland werd dat gesubsidieerd, in Limburg helaas nog niet. Dat gaat over Fries, Engels en Nederlands op scholen, dus meertalig onderwijs binnen een school. En dan zouden dit zo... En we willen dat naar het zuiden met Duits, Nederlands en Limburgs. En zijn we ook met pilotscholen bezig. En dit soort energizing spelletjes die zouden we daar heel goed in kunnen gebruiken. Dus ik hoop dat de jongens zich bij ons melden. Ja. Dat we samen kunnen optrekken. Maar Fries wordt wel natuurlijk heel nadrukkelijk gestimuleerd, ook door de provincie in Friesland. Ja. Gewoon echt, je hebt binnen 10 miljoen gaat erin zitten per jaar. Dat is natuurlijk met het Limburgs anders. Fries heeft natuurlijk ook een andere status als taal. Maar zou we er wel een voorbeeld aan kunnen nemen? Aan de trots waarmee er in Friesland wordt omgegaan met de taal? Ja, het woordje trots zet me niet zo heel erg veel, omdat ik denk van het gaat ook om normalisering. Het gaat gewoon om communicatie, om inclusiviteit. Iedereen mag er zien met zijn volledige identiteit. Daar hoort allerhande taal bij, daar hoort ook Limburgs bij. En ik denk, eerlijk gezegd, ik ken heel veel collega's in Friesland en die zijn, ik denk dat dat stukje trots, dat zit heel erg op die identiteit. Ik denk dat dat niet echt is wat ons weer brengt. Ik denk dat het woordje financiën, dat kan ons wel weer brengen. Zo wie ze dat in Friesland geregeld hebben, dat denk ik wel degelijk dat we een voorbeeld aan zouden kennen. Dan ontbreekt het toch nog een beetje aan? Blijft voorlopig een beetje toch vooral bij Word en papier? Ja, we zijn in de provincie toch wel heel erg afhankelijk van de inzet van vrijwilligers. En serieuze ondersteuning in de vorm van duurzaam financiële ondersteuning, die is er nog niet zoveel geweest. Dat signalen zijn ook duidelijk. We gaan kijken naar de volgende prijswinnaar. Dat is Petra Roel van NVT. En zij komt met de Limbox. Wat is het precies? De Limbox, dat is een soort doos. Ja, het wordt eigenlijk een digitale doos met allerlei activiteiten om in de klas te gebruiken op de basisschool. En de focus is heel erg op meertaligheid. Dus het heet wel de Limbox, maar de kinderen gaan met allerlei talen die ze spreken, gaan ze eigenlijk aan de slag. Ja, je spreekt helemaal geen Limburgs. Mocht je toch meedoen? Nee, dat klopt. Ik denk dat het juist wel een voordeel is. Want er zijn natuurlijk ook heel veel nieuwkomers in Limburg. Kinderen die thuis juist geen Limburg spreken. Dus wij kunnen ons heel goed voorstellen hoe je daar aandacht aan zou moeten besteden bij zo'n project. Ja, natuurlijk ook wel altijd een interessant punt dat veel mensen die hier naartoe komen naar de provincie, die voelen zich door dat Limburgs ook een beetje buitengesloten. De inclusiviteit die is er soms niet altijd. Heeft u die ervaring ook? Ja, ik niet persoonlijk, maar wel van vriendinnen bijvoorbeeld die naar Limburg zijn verhuisd. En ik denk dat het juist heel belangrijk is om met zo'n project daar ook aandacht aan te besteden. Hè? Dus ook juist die nieuwkomers kennis te laten maken met dat Limburgs. En wij gebruiken binnen het project heel erg de Limburgse kinderen, of de Limburgs sprekende kinderen. Die gaan zelf ook lesgeven. Dus dat werkt eigenlijk ook op hun zelfvertrouwen. Ja, Petra Roel, hartstikke bedankt. Nog een keer proficiat. Dank je wel voor het meedenken. We zijn heel benieuwd straks naar de implementatie van de Limbox. Ik ga even naar mevrouw Van Loo, want dat is natuurlijk een interessant punt. Dat zij als Nederlands sprekende zich ook wel mengt in dit debat. We hadden het eerder een beetje over die inclusiviteit. Van wat hoort er nu wel bij en wat hoort er nu niet bij. Hoe kijkt u daar tegenaan? Vanuit uw functie, vanuit uw... betrokkenheid. Ja, zo gaat het dan officieel. Hè? Maar zo'n switch van natuurlijk. Hè? Zeker, we kunnen switchen wat we willen, helemaal waar. Ik ben het helemaal met Petra, heet het geloof ik, eens. Een van de manieren om zeg maar, de brug te slaan, hè, om dat gevoel van insluiting en uitsluiting weg te werken, is door het Limburgs leerbaar te maken. En jullie denken vaak van,
kent ze Limburgs dan wel lieren, want dat kent toch alleen maar met Nederlands of met Duits of zo. Nee, met Limburgs gaat dat natuurlijk ook. Ik heb er zelf ervaringen mee. Ik geef cursussen Limburgs. Maar binnen Levende Talen is nu een van onze grootste aandachtspunten is de ontwikkeling van een volwaardige lesmethode Limburgs als tweede taal voor volwassenen. Dus dat sluit dan leuk aan bij de projecten die er nu vandaag voorbij zien te komen. Want je kunt eigenlijk van jong, peuters, naar basisschool, middelbare school, die werd nog een beetje overgeslagen, heb ik het idee. Maar we zijn nu bezig met een cursus te ontwikkelen voor volwassenen, voor het ganse taalgebied. En vanaf welke leeftijd is het woordje schroep onmogelijk? Welk woordje? Dat woordje ken ik dus. Het woordje schroep, stroop. Schroep, ja. Ik zeg seem. Oké. Maar ja, daarvan weten van wieso zou dat onmogelijk zijn, dat woordje? Ja, omdat mijn eigen ervaring is dat op het moment dat ze een bepaalde grens voorbij is, dat ze dat niet meer, dat de tong dat niet meer. Ja, nou, nee, die ervaring had ik toch niet. Nee. Dat kent ze toch altijd wel, met goed onderwijs kent ze toch nog wel heel veel. Dus die is natuurlijk ook een beetje een toontaal. Ik kan me voorstellen, dat is ook super interessant. Hebben ze een hoes en een hoes of een haas. En ik heb heel veel haas. Ja, klopt. Dat is natuurlijk ook wel een element wat heel veel, zullen we zeggen, niet-Limburg-sprekers niet in de vingers hebben. Nou ja, dat kunt ook al in onze cursus truc natuurlijk strak. In onze methode, er werd aandacht gegeven aan grammatica, aan lexicon. Maar het werd natuurlijk in eerste instantie een hele communicatieve cursus met heel veel spreken en heel veel loesteren. Maar er zal ook aandacht moeten zijn voor klankkleren. En dan kunnen ze bij stoottoon, sleeptoon. En dan wil ze wel graag dat dat ook gedidactiseerd is. Dat ze ook de lui dat kan leren. En dat ze niet zegt van, oh ja, we zijn heel bijzonder, want we hebben toontaal. En dat ze het ook weer bij leert. Want dat is wat er tot nu toe is het nou ook zo, dat we het overhouden van, er zit een grote meerwaarde in het leren en het kennen van meer talen. Het Chinees bijvoorbeeld is ook zo'n toontaal, het zijn er niet zoveel. Leren Limburgers nu ook makkelijker Chinees dan bijvoorbeeld de Amsterdammers of Utrechters? Dat weet ik niet, dat zou ze onderzoekers moeten vragen. Ik weet dat Stefanie Ramachers van de Universiteit Nijmegen dat had onderzoek gedaan naar wie baby's in haar boek als ik maar geveulig werden voor toen. Dus ik kan me voorstellen dat dat wel zo is. Om mijn eigen ervaring kan ik zeggen dat ik heb heel veel leservaring en Limburgers pakken makkelijk verschillende klanken op. Diks makkelijker dan lu met Hollisch, met eentalig Hollisch. Maar dat is echt alleen maar daar zou ze onderzoek van moeten aanvuren. Maar inderdaad, er is een interessant boekje erover geschreven, dus daar zijn we wel inderdaad benieuwd naar. We gaan nog even naar een van de prijswinnaars. Want we hebben natuurlijk al 3 prachtige initiatieven voor wie zien komen. En een hele mooie is ook van Ivo Rosbeek. En hij kent voor natuurlijk nog als muzikant. Maar ik moet erbij zeggen, hij woont in Kerkroo tegenwoordig. Van de Troubadours is er. En zijn project, hij spreekt Limburgs. Bij de gaspomp stopten wagens. Jongeren, die gingen op stap. Ik zeg, jongens, wat wil er drinken? Nee, ik maak geen grap. Ivo Rosbeek, muzikant, troubadour, dialectspreker. Samen met 10 andere muzikanten uit Limburg, onder wie Linda Kolen, vormt hij sinds kort de troubadours van de toekomst. Uit alle delen van de provincie komen ze. En we hebben allemaal ons eigen dialect en dat maakt het dus heel erg divers en mooi. En dat dialect vormt meteen de kern van hun eerste gezamenlijke project. Dialectliedjes met kinderen. Wie mijn kinderen zijn inmiddels 15, maar wie die op de basisschool zaten, wordt er eigenlijk heel weinig met Limburgse liedjes gedaan. Behalve als het carnaval wordt. De eerste fase is het loesteren. Dus we gaan goed loesteren naar wat vinden de kinderen leuk dat er over gezongen zou moeten worden. Dat er ook hun eigen ideeën in zitten. Want anders verzinnen 4 dadelijk gaat de klop het gaan zitten. Denken de kinderen wat moeten we daar met. Daarna hebben we een fase die het maken. Dan gaan we dus ook inderdaad samen met de kinderen, maar ook 4, natuurlijk aan de hand van de input, gaan we teksten schrijven en liedjes maken. Die gaan we dan ook opnemen in de studio. En de derde fase die het doen. En dan gaat het erom dat de kinderen dus hier in de kinderopvang, maar ook op de basisschool, aan de slag gaan met die liedjes. Er zijn ook altijd weer kinderen in een klas die niet Limburgs zijn, of niet Limburgstalig werden opgevoed, en die dan toch erin meedoen. En dat is hartstikke leuk. Dat verbroedert natuurlijk ook weer de kinderen samen. Helemaal op het einde, in de zin van dus over een jaar, dan hopen we dat we van corona af zijn en dat er dan nog een theatertoertje komt. Dan kunnen de kinderen ook meedoen op het podium. En we willen het eigenlijk ook zo doen, het is helemaal hip tegenwoordig bij de kinderen,
dat ze dan eigenlijk als ze een kort filmpje hebben, of een kort liedje hebben, dat ze er een TikTok-filmpje van maken. Dus dat ze zo ook op die manier zelf actief mee kunnen gaan doen. Met een dansje erbij. Met een dansje erbij. Ik ga het niet dan nog verzinnen. Ja. Ja, mooi initiatief van Ivo Rosbeek dus. Voor Hubbe, om aan te bewijzen dat de Limburgs een hele levende taal is, dynamische taal. Nog even dit, dat is natuurlijk het nieuwe symbool van deze dag. Je mag kiezen, mevrouw de Laroy. Wat is het beste Limburgs woord? Truitlepke, bletsboerka, moelepke of bakkesbox? Gevonden door de Truitlepke. Is ook bij de collega's van Route Regio als beste goed gekomen. Vanaf nu dus Truitlepke. Hartstikke bedankt voor je komst. Fout in de Limburgs hoog. Goed toes, natuurlijk. Je krijgt nog een exemplaar voor me. Geer bedankt voor het kijken. Morgen zijn we er weer. Ik wens je een hele fijne avond. Dag.